my god, kijk hoe populair je bent. Zoveel gratis meuk. Mm-hmm. Biologische energy drink. Biodegradable verpakking. Ah. Nice. Oké. Okay. Maar, ik heb één vraag. Huh? Waar blijft die Gucci? Deal. Deal. Komt eraan. Eerst ga ik de wereld eruit door doen. En als ik die shit heb, dan krijg ik sowieso iedere sponsordeal die ik wil. Als je DWDD gaat doen, ja, moet je gewoon op die Matthijssen lab gaan zitten. En ze zo neuken. Dekaries ook. Moet je kijken waar ze nu is. Tam tam tadadam tam tadadam tam tadadam tam tadadam. Gadverdamme. Nog meer pakketjes. Dips als kleding is. Dont is je manager. En de jongen die je voor het eerst liet komen. En je ex. En die guy die je keihard dumpte. Ik heb 100 keer gebeld vandaag. Letterlijk. Ja? Ik heb je 100 keer niet opgenomen. Letterlijk. Luister, dit werkt zo niet, hè? Hoezo niet? Moet je kijken hoeveel gratis shit ik heb. Ja. Bitch, we loaded. Wow. Alleen maar van die B-merk, van die kansloze healthy shit. Maar als we voor het grote geld willen gaan, dan moeten we ons reinventen. Vooruitlopen op de trends. Oké. Luistert. Oké, ik ook. Om ons te helpen naar het succes, heb ik iemand meegenomen. Kijk eens. Dit is jullie creative hub. Soort van, ja? Soort van, nee. Wat is dit? Donna, dit is Mees. Een social story strengthener. Klinkt als een enge ziekte. Kiel, moet dit serieus? Mooie instelling. Moet dit? Chapeau. Heel sterk. Kritisch blijven. Joost, Donny, Geuze, allemaal deze workshop gehad. Iedere influencer kan dit heel goed gebruiken. Influencer, die term gebruiken we niet meer. Tegenwoordig is het futureneers. Het is future en engineer samen. Hey. Hoe iets te vieren of zo? De dood van moeder natuur. Wat doet hij hier? Jullie kennen elkaar natuurlijk. Hé, hey, Ramon. Dit is Rico. Rico, dit is Ramon. Oh, dit is zo awkward. Heb je enig idee waar die vingers vannacht geweest zijn, Rico? Oh. Het is niet erg, ik laat jullie daar even. Ja, precies. Doe je, later. Wacht heel even, want Riek die heeft een soort van social workshop geregeld. Dus ja, is misschien ook wel interessant voor jou, Ramon. Ja, Ramon. Toch, Rico? Iedere influencer kan het gebruiken. Dat is wel tof, man. Deze foto. Helemaal goed, toch? Zou je denken. Nou, dit is ook meteen een geweldig begin, want dan zie je meteen hoe het niet moet. Hoe het niet moet? Ik ben al jaren een celebrity. Succesvol vlogger, acteur, presentator, inspirator, entrepreneur. Maar nu wil ik heel graag teruggeven aan anderen, want dan krijg je ook weer zoveel terug uit de community. Ik ben van mees naar meester gegaan. Want eerlijk, leuke feed hoor, maar wat vertel jij nou precies? Hoezo? Wat vertel ik nou precies? Het zijn toch gewoon foto's? Het ziet toe. Ja, maar iedere foto vertelt een verhaal. A picture tells 1000 words, toch? Dus, Donna, wat is hier jouw story? Dat ik heel dronken op een dik festival was, denk ik. Deze keer. Oké, maar hoe moet een brand zich hierbij aansluiten? Ik mis de marketing connection. Stel, je was lekker met zonsondergang aan het chillen, dan is het meer Desperados. Stel, je bent lekker aan het proosten met je girls, dan is het meer Jills. Dit is niks. Weet je wat niks is? Je moeder. Rustig. Mees is hier voor ons, hè? Ik snap je vijandigheid. Verandering is bedreigend. En iedereen is anders. Laten we allemaal even een rondje doen en dan onze beurt vertellen wat ons anders maakt. Ramon, wil jij beginnen als we toch in de anders zijn hoek zitten? Anders, hoe bedoel je dat? Ja, je bent donker. Zwart? Een Surinamer, neem ik aan, toch? Of ik bedoel, ik ben geen racist, hè, jongens, voor de duidelijkheid. Wat Donna anders maakt, is haar feminisme. Ze leert seksistische jongens de les. Ze heeft 50.000 volgers op Instagram. En ze wordt ook wel de feminatie genoemd. Nee. Feminatie, mees. Omdat iedereen die ik haat, die stop ik in een gaskamer. Zie ik heil. Ja, oké. Okay. Kijk uit met dat soort uitspraken. Antisemitisch gedoe.
beetje taboe. Ja, meis, het hele ding is, ik hou gewoon niet zo van labels. Ik ben, laten we het zo noemen, gewoon mezelf, ja? Oké, leuk, goed, gewoon jezelf, want wie kan dat beter dan jij, toch? Maar laten we daar dan vrouw van maken. Je bent gewoon een vrouw. Ja, nice. Ja, ze is een vrouw met een mening. Of nog beter, ze is gewoon een vrouw met een mening. Ja. Hey, top jongens. Weet je, doen jullie gewoon lekker het woord? Gaan jullie lekker praten voor mij? Riek, dan ga ik lekker bij jou op je schoot zitten, doe jij het woord. Ja, hoef ik alleen maar mijn mond te bewegen. Wat dacht je daarvan? Tonga, je bent een upspeaker. Mogen dat duidelijk zijn? Dat is wat ik vandaag wil. Oh ja, een upspeaker. Is dat nou gewoon een mooi woord voor een wijf met een grote bek? Ja, volgens mij noemde hij jou een kutwijf met een grote bek, ja. Nou, volgens mij noemde die me gewoon een hoer. Ja, hij noemde je een vieze, vuile hoer. Dat hoorde ik. Ja, volgens mij noemde die me een vieze, vuile kankerhoer. Ja. Wil je dat woord niet gebruiken, alsjeblieft? Mijn beste vriend zijn oma heeft kanker. Oh, lieverd, ja. Mijn moeder is dood door kanker. Trof ik je dan wel in die kankerzieligheidsmarathon van je? Mag het dan ineens wel? Luister. Je moet doen wat je wil. Maar zonder mijn hulp is je hele carrière dadelijk net zo dood als die moeder van je. Oké, en weet je wat ik denk? Dat jij op kan kanker uit mijn huis. Donna, alsjeblieft. Hey, geniet nog even van die aandacht. Met deze attitude ben je binnen no time and nobody. Oké, luister, Mees. Volgend jaar is Donna een fucking legende. En dan vertel je vol trots dat je bij haar thuis bent geweest. Mees, hallo. Ik heb je betaald, hè? Waar ga je heen? No refunds, amigo. Staat in de voorwaarts. Kijk maar, water dicht. Nou, denk ik dat ik er ook van doorga. Is awkward genoeg, of niet? Zie ik je nog een keer? Gisteravond zei je dat het een one-time only thing was. Was het toch ook? Is het ook? Is gewoon een vraag. Die Rico, hè? Is dat je manager? Nee, man. Dat is mijn ex. Manager. Een lang verhaal. Nou, hij vindt je nog wel leuk. Nee, kill. Hij heeft een vriendin nu. Amber. Ik zie waar je naar je kijkt. Ben je elkaar bezig hoor, Donna? Dat kort lunch van je. Weet je hoeveel geld ik die gast heb betaald? 3K. Ga je dat betalen? Hé, hey, ga jij dat betalen? Nee, toch? Nee, jullie verdrinken in die gratis zooi, maar je hebt geen geld. Daarom doen we het toch, voor het geld. Luister dan gewoon een klein beetje naar mij. Ja, cool, je hebt gelijk. Echt? Wat? Ja, je hebt gelijk. Ik ga wat rustiger doen, beloofd. Maar op één voorwaarde luister jij ook een beetje meer naar mij, ja? Deal. Okay. En die 3K? Die 3K... ga ik een samenwerking voor doen? Nee. Jawel. Met een vlogger naar keus. Mm-hmm. Zelfs een beautyvlogger. Ik doe het allemaal. Wat jij wil. Maar er is één ding dat ik niet meer ga doen. En dat is deze koude vieze shit promoten. Ik ga dit niet doen, grap. Hier krijg je kanker van. Snap je? Ik vond het best wel lekker. Nee, echt niet. Ik weet wat we hiermee kunnen doen. Nee, ik heb al 4 keer gezegd dat zij mijn best... Hey, Mees! Je wilde zo graag dingen terugkrijgen van de community, toch?